Er is 2 jaar werk aan het kunstwerk. Onder grote belangstelling is het schip juist het Trogljouwert vervierd. Over het dak van Veensen is de Blokhuispoort naar de Prinsentuin. Het spektakel smiet aparte beelden op en er worden dan ook een soort foto's naam. Het giet betinker stadskunstenaar Marten Winters naar de zin. Ja, dat is toch geweldig. Ja. Super. Ja, nee, wat maakt deze? Ik bedoel, dat vind ik prachtig. Sterke man Wout de Vries en alle Jeljouweters helpen mij. Er komen meer dan 8000 mensen naar de Prinsentuin voor de doop van het 20 meter lange schip. Onder de aanwezigen burgemeester Kronen en cultuurwethouder Dix. Ze lieten weten dat ik na dit project Ljouwert voor 2 jaar een stadskunstenaar aanstellen wil. Dit kunstwerk vinden ze inspirerend. Als Friesland natuurlijk een paar kenmerken heeft, dan is het water, energie en dingen samen doen. Minskip. Nou, dit is dus een cultuur- en waterproject samen gedaan door de mensen zelf. Ja. Dus dat past helemaal bij wat we allemaal willen en wat de Friesen zelf in zich hebben. Het is het stil bij het schip en er binnen problemen. Er zit water in het roem en dat ben we eruit aan het pompen. En we zoeken nu naar een oplossing van, we moeten erachter komen waar het got zit. Of misschien is er wel een squartje ontstaan bij het hijsen, dat gebeurt. Het is gewoon heel moeilijk om een lek te vinden als er al je water in zit. Dus misschien moet het er wel even uit. Later op de dag is bezocht om het schip weer uit het water te takelen voor reparage, maar dat is vanwege de Huddewien uitsteld ontmoen. Winters wil mij het schip op reis om zo de verhalen te laten die op de boordplak binnen. Ik wil hem maar op reis. En dan leidt er maar eens een stuk papier uit, dat maakt het net zo volle uit. Maar hij moet net lek wezen. Zo'n schip, in voorwaarde van een schip is dat er binnen droeg is.